Dank. Het mooiste debat van het jaar is toch altijd zijn de politieke beschouwingen. En nu hebben we gewoon bof, nu krijgen we het gewoon twee keer in een jaar. En het is zo mooi omdat alles eigenlijk voorbij kan komen. Er zit ook een gevaar in dat we denken dat we op alles wat er ook maar is invloed hebben. En het interessante van dit debat is dat we het hebben over het beleid voor de komende drie jaar. Maar dat het zich wel afspeelt, dit debat, in de context en tegen de achtergrond van een zeer onzekere wereld. Aan de oostgrens van Europa dreigt een oorlog. En ik vind het een vrij bizarre gedachte om te denken dat wij nu bezig zijn met het beleid voor de komende drie jaar, terwijl aan het einde van deze week er wellicht aan onze grenzen een oorlog begint. En dat is eigenlijk het punt waar ik mee zou willen beginnen. En ik hoop dat de minister-president daar morgen in zijn beantwoording ook wat uitgebreider op zou willen ingaan. Op die onzekere wereld. Wat zijn de scenario's waarmee we daar rekening houden? Kijk, de kans, denk ik, dat Poetin daar zal binnenvallen met een volledig leger is misschien niet de grootste kans. Wat ze juist gaan proberen te doen, is al onze bondgenootschappen te destabiliseren. Dat zet een extra druk op de Europese Unie. Dat zet een extra druk binnen de NAVO. En ik wil weten welke extra diplomatieke inspanningen Nederland op dat gebied gaat hebben de komende tijd. Voorzitter, tegen die achtergrond debatteren we hier. Een onzekere wereld. We weten niet wat er gaat gebeuren om ons heen. En toch proberen we zo goed mogelijk te sturen. En ik vond het moeilijk om voor vandaag eigenlijk de juiste toon te vinden. Want om heel eerlijk te zijn, staan echt hele mooie dingen in dit regeerakkoord. Waarvoor mijn complimenten. Hoe kan je in vredesnaam zijn tegen extra geld voor onderwijs? Hoe zou ik kritisch moeten zijn op 35 miljard voor klimaat? En toch blijft er een onheimisch gevoel bij me hangen als ik het geheel lees. En wat is dat dan? Waar komt dat nou vandaan? En als ik heel eerlijk ben, dan komt dat omdat ik eigenlijk een hogere, een grotere verwachting had van wat een nieuwe coalitie zou doen. Na het dieptepunt in april van het jaar met het debat over de gelekte stukken, de hele discussie die bestond over de bestuurscultuur, dacht ik, en nu gaan we het echt een keer anders doen. We gaan hier echt op een hele andere manier met elkaar werken, op een andere manier tot besluitvorming komen. En we gaan de problemen die in onze samenleving zitten fundamenteel aanpakken en niet alleen de symptomen bestrijden. En op dat punt vind ik het tegenvallen. En ik moest denken aan een boek wat ik denk een jaar of 12 geleden las, toen ik met de trein door Italië reisde. Het is De Tijgerkat. Misschien hebben sommigen van jullie het gelezen. Het is een prachtig boek. Het gaat eigenlijk over de eenwording van Italië. Het speelt aan het einde van de 19e eeuw. En het gaat eigenlijk over hoe proberen de adellijke klassen in het noorden en het zuiden toch hun macht te bestendigen. En er zit een prachtige jonge man in. Tancredi, een prins. En in één keer had ik het. Dat is Mark Rutte. Mark Rutte is Tancredi. En hij heeft in dat boek een fantastische uitspraak. Legendarisch. Alles moet veranderen, omdat alles blijft zoals het is. En de journalist Anne Brandbergen heeft ooit de Italiaanse politiek prachtig beschreven aan de hand van dit boek. En dat heeft ze in De Groene gedaan. En ik kan het niet mooier vertellen dan zij, dus ik citeer het. Alles moet veranderen, omdat alles blijft zoals het is. Het staat voor even meebuigen met de revolutie. Gelijk riet in de storm om zo snel mogelijk weer je eigen belang op orde te krijgen. Nieuwe idealen, nieuwe tijden, een nieuwe orde, een nieuwe mensheid. Ik voeg daar zelf aan toe het eerlijke verhaal, nieuw idealisme, nieuw leiderschap. Alles valt te neutraliseren door het welwillend tegemoet te treden. Rustig wachtend op het moment dat de naïveling die de status quo bedreigt even niet oplet om snel onder tafel de ware machtsverhouding weer veilig te stellen. Het maakt niet uit welk etiketje erop plakt. Waar het om gaat is dat de belangen veilig naar de overkant van de rivier worden geloodst. En in één keer zag ik het daar weer voor me in september, dat we daar met Johan Remkes zaten en dat Mark Rutte na 10 maanden uiterst stil zitten in die formatie het toch voor elkaar kreeg en zijn gewenste coalitie er uiteindelijk kwam. Alles moet veranderen opdat alles hetzelfde blijft. En mijn grote kritiek gaat niet op een puntje meer of een puntje minder in het akkoord. Morgen gaat het kabinet spreken. Morgen mag de minister-president spreken. Het mag ook nu, maar het is veelzeggend dat hij zich toch geroepen voelt om er nu iets van te zeggen. Het is veelzeggend dat hij zich toch geroepen voelt om er nu iets van te zeggen. Want alles moet veranderen, opdat alles hetzelfde blijft.
Uiteindelijk zie ik een systeem waar ik me zorgen om maak. Namelijk dat het kapitaal altijd moet winnen. En dat zie je op heel veel plekken terug. Groeiende vermogensongelijkheid is de grote splijtswam in onze samenleving. En in de verkiezingscampagne werd er gezegd, het wordt allemaal links, de hele politiek gaat naar links, kijk maar naar die verkiezingsprogramma's. Zelfs Mark Rutte drukte in het debat bij RTL de knop, we gaan die hogere vermogens zwaarder belasten. En als ik kritiek heb op dat de rekening wordt doorgeschoven naar toekomstige generaties, dan heb ik het niet over de hoogte van de uitgaven. Het is heel goed dat we veel geld uitgeven aan de aanpak van klimaatverandering, aan onderwijs, aan het oplossen van het stikstofprobleem. Mijn kritiek zit erin dat er geen inkomsten tegenover staan. Dat vermogen niet zwaarder wordt belast. Dat was een belofte in de verkiezingscampagne en die wordt niet nagekomen. Want het doorschuiven van die financiële rekening betekent als je de rekening niet daar neerlegt, dat de toekomstige kappers, de toekomstige mensen die werken in de zorg, de toekomstige docenten die rekening gaan betalen. Is het dan niet goed dat het minimumloon omhoog gaat? Fantastisch. Echt waar. Het is niet de stap die wij zouden willen, maar het is een belangrijke stap. Maar even in perspectief. 6 euro per dag gaat het minimumloon omhoog voor mensen die werken. 6 euro. Terwijl als je een huis bezit, word je iedere dag met niets doen op papier 200 euro rijker. Dat is de reden waarom mensen meerdere huizen willen bezitten. Dat is de reden waarom onze woningmarkt onder druk staat en daar gebeurt niks aan. En wat ik had verwacht en wat ik had gehoopt was niet alleen dat er meer geld zou worden geïnvesteerd of de juiste woorden zouden worden gebruikt. Wat ik echt op had gehoopt was dat we structureel iets durfden te veranderen. Dat we hier in Den Haag zouden zeggen, weet je wat wij gaan doen? Het inkomen dat je verdient uit hard werken wordt net zo zwaar belast als het inkomen dat je verdient uit kapitaal. Het is niet gebeurd. Wat wij gaan doen is vragen van de allerrijkste mensen die ook in deze crisis nog rijker zijn geworden, miljonairs en miljardairs. We vragen om ieder jaar 2% van hun vermogen aan belasting te betalen. Het is niet gebeurd. Ik ben blij dat er wordt gesproken over volkshuisvesting. Maar uiteindelijk is het alleen een andere taal als je niet structureel ingrijpt. Alles moet veranderen, opdat alles hetzelfde blijft. 7,5 miljard investeren is fantastisch. Hartstikke goed. Ik vind het ook hoopgevend dat het kabinet zegt, we moeten zorgen voor huurbescherming. Voor die middengroepen. Het is niet uit te leggen dat je in een grote stad voor een klein kamertje 1500 euro per maand moet betalen. Het is onbetaalbaar geworden. Maar er zat er ook zo'n zinnetje bij, we moeten institutionele beleggers niet afschrikken. En ik zie de beelden van Stef Blok nog voor me. Ik meen dat het op een vastgoedbeurs was in Hongkong of in Singapore, waarin we probeerden om investeerders hier naartoe te halen. Stel je voor, we zijn een van de allerrijkste landen van de wereld. We zijn geloof ik de 17e economie van de wereld. En we moeten onze hand ophouden in Dubai, in Singapore en Hongkong om te vragen of ze mensen hier willen investeren in de bouw van huizen. Dat is niet nodig. Dat zouden wij zelf moeten doen. En stel je dan de vraag, waarom hebben we sociale woningbouw maar voor een kleine groep? Zou niet alle woningbouw sociaal moeten zijn? Zouden we er niet voor moeten zorgen dat in Nederland alle woningen die worden gebouwd, dat gebeurt door organisaties, noem het woningbouwcorporaties, zonder winstoogmerk? En dan de aanpak van de coronacrisis. Er staat niet zo heel veel over opgeschreven in het regeerakkoord, maar één ding wel. De pandemische paraatheid. Is het verkeerd wat daar staat? Nee. Het is hartstikke goed dat er wordt gekeken hoe we kunnen opschalen in de zorg, zodat we meer pieken kunnen opvangen. Het is echt uitstekend dat we proberen om niet alleen mondmaskers te moeten importeren via de Sieverts van deze wereld uit China, maar dat we ze ook hier in Nederland en in Europa kunnen produceren. Dat we niet afhankelijk zijn van onze medicijnen van een enkele regio in China en India, maar dat we dat hier in Europa zelf willen doen. Maar dat is geen pandemische paraatheid. Dat is strategische onafhankelijkheid en dat is goed. Ik ben er niet tegen. Maar echte pandemische paraatheid was geweest dat we erkennen dat onze omgang met de natuur volstrekt verstoord is. Dan was er opgeschreven in het regeerakkoord dat Esther Ouwehand al jaren gelijk heeft. Dan was haar boekje als bijlage toegevoegd. Dan was er opgeschreven dat we echt een einde maken aan de industriële manier van omgaan met dieren in dit land. Het is niet gebeurd. En dan klimaat. Echt complimenten voor de hoeveelheid geld die daar wordt uitgetrokken. En
Jan, ik kijk ontzettend uit naar onze samenwerking. Ik mis Rob, maar als die dan toch weg moest gaan uit de Kamer, dan maar naar het ministerie van Klimaat. Ik heb buitengewoon veel vertrouwen in deze nieuwe minister. Maar er is niet zoveel over afgesproken over de besteding van dit geld. En dan kan je van zeggen, we mogen over meepraten, dat is mooi. Goed, dank, gaan we doen. Maar hoe zorgen we ervoor dat dit geld niet één grote pretpot wordt met subsidiegeld voor de grootste vervuilers? Het lijkt wel alsof in de plannen van het kabinet niet de grote vervuilers extra moeten gaan betalen, maar gaan ontvangen. Ze hebben de afgelopen jaren gratis kunnen uitstoten. En nu gaan wij ze helpen bij die omschakeling. En dan wordt er vaak verwezen naar de plannen van GroenLinks en de groene industriepolitiek. Ja, dat klopt. Maar als je goed leest, hadden wij een CO2-belasting die ook geld ophaalde hier in Nederland. Niet alleen via ETS, niet alleen via margeheffing, maar gewoon geld ophaalde. En dat geld gaat één op één terug naar die bedrijven om ze te helpen. Het gebeurt niet. En voorzitter, dan de bestuurscultuur. Een groot onderwerp. Ik zou het willen opsplitsen in drieën. Die bestuurscultuur gaat voor mij over de manier waarop we tot besluiten komen hier in Den Haag. Het gaat over de democratische rechtsstaat. Het gaat over openheid en transparantie. Om te beginnen bij die besluitvorming. Iedere keer als er een, en ik heb het al vaak gezegd in deze zaal, als er een probleem is, dan bellen we Herman Cenk Willink. En ik vind het een wonder dat hij nog komt opdagen als we bellen. Want echt luisteren doen we niet. Hij komt ons dan eens uitleggen. Luister nou eens goed. Op zijn kenmerkende wijze. Heel geduldig met alle kennis en ervaring die hij heeft. Je moet het eerst eens worden over het probleem. Dan moet je het eens worden over de doelen. Dan over de middelen die je inzet. En dan over het budget. Maar als ik nu naar het regeerakkoord kijk, dan zie ik wel allerlei budgettaire keuzes gemaakt zonder dat ik weet wat het doel is wat wordt nagestreefd of wat de gedeelde analyse is die daaronder ligt. Bijvoorbeeld op onderwijs. Ik vind het fantastisch dat er 1 miljard naar kansenongelijkheid gaat. Maar hoe weet ik, als er geen analyse onder ligt, of 1 miljard voldoende is? Of misschien is het wel te veel. En hetzelfde geldt voor de compensatie van het leenstelsel. Er is gewoon een bedrag gepakt en gezegd, dit is wat we over hebben voor die studenten. Maar wat is de reden waarom we het bij 1 miljard houden? Is het gerechtvaardigd dat het maar 1 miljard is of moet het veel meer zijn? Of is het onzin dat we überhaupt daar geld naartoe sturen? 25 miljard voor stikstof? De doelstelling is in ieder geval duidelijk. Maar er is geen keuze gemaakt in de instrumenten. Gaan we nu uiteindelijk, als het echt moet, verplicht uitkopen of niet? Dat is de kant waar we geld uitgeven, waar ik bang ben dat door er geen heldere doelen zijn geformuleerd, dat je uiteindelijk weer koehandel kan krijgen hier in de Tweede Kamer. 1 miljard gedeeld door 5 partijen met wie je misschien zaken moet doen. Dus ieder 200 miljoen kan je zelf kiezen wat je wil. Dat is geen nieuwe bestuurscultuur. En ik zal alvast zeggen, mijn partij zal daar nooit mee akkoord gaan. Wij willen echte problemen oplossen, geen politieke problemen. En dat betekent dat als er meer geld nodig is voor onderwijs, gaan we meer investeren. Maar als het met minder kan, moeten we dat ook doen. En ik heb het in de interruptiedebatten al vaak gezegd, soms is het tegenovergestelde waar. Niet vaak. Bij bijna alles komt er geld bij. Maar op sommige cruciale plekken niet. En ik vind het echt onbegrijpelijk dat er 500 miljoen bezuiniging staat bij de jeugdzorg. En ik zou echt willen vragen, alsjeblieft, haal die eraf. Niet omdat ik zeg dat er nooit bezuinigd zou kunnen worden. Maar omdat er hier ook geen plan onder ligt. En dat je eerst een plan moet hebben. Eerst de inhoud. En dan bepalen welk bedrag daar tegenover kan staan. De democratische rechtsstaat, daar is het al lang over gegaan deze ochtend. En hoe belangrijk het is dat we die verdedigen. In een samenleving is er een manier om vreedzaam onze meningsverschillen op te lossen. En dat is in die democratische rechtsstaat. En op het moment dat er politieke partijen zijn en andere krachten die die democratische rechtsstaat ondermijnen, aan de stoelpoten zagen, dan ligt de weg naar geweld open, omdat er geen andere manier is om die meningsverschillen op te lossen. En wij moeten het hier fundamenteel met elkaar oneens zijn en op het scherpst van de snede debatteren en soms zelfs eroverheen gaan. Maar die grenzen, die zijn heilig. En het is geen politieke mening wat je daarvan vindt. Daar zouden we hier met z'n allen voor staan. En dan moeten we een keiharde grens trekken voor iedereen die daar overheen gaat. En tot slot, voorzitter, zou ik iets tegen de nieuwe ploeg willen zeggen. Het is jammer dat ik niet iedereen kan aanspreken, maar ik denk dat alle ministers, ik hoop dat ze meekijken. En anders dan kunnen ze het nalezen. Er is toch ook iets van een angstcultuur ontstaan hier in Den Haag.
alsof fouten maken niet mag. Fouten maken is menselijk. Moet ook, als je werkt, overal waar je werkt worden fouten gemaakt. En ik zou ook de ministers willen meegeven, wees niet bang om een fout te maken. En als je die fout maakt, je komt er zelf eerlijk mee naar de Tweede Kamer, dan mag je van ons redelijkheid verwachten. Wij kijken, kon je hier echt iets aan doen? Wat is hier nou precies gebeurd? Dat we niet gelijk gaan dreigen. Dat we hier niet gelijk om het hoofd van de minister vragen. En tegelijkertijd zeg ik ook, als fouten pas hier in de Tweede Kamer komen, na megalang doorvragen, na ellenlange WOP-procedures, dan is wat mij betreft de tijd van laatste waarschuwingen voorbij. Dan is het einde vertrouwen. Maar als u eerlijk bent, als u iets tegenkomt op uw ministerie, ook als het van uw voorgangers is, en dat eerlijk direct naar de Tweede Kamer brengt, dan kunt u alle redelijkheid van mijn fractie verwachten. Voorzitter, tot slot, ligt een belangrijke taak voor jullie. Ik wens u daar heel veel succes mee. En ik kijk uit naar de beantwoording. Dank u wel, meneer Klaver. Dan geef ik het woord aan de heer Segers van de ChristenUnie.